Veel zijn dat we Kinderdag celebreren bij Lebenswasser Kerk. En hebben we de laatste 3 zinnen die al heeft Pastor Jacob naar den Thema gekeken, naar de kracht van Wieed. En dat is veel zin dat kijkt besonders naar de Wieed, wat we brengen doen aan onze families. Hoe wichtig dat is, de rechte Wieed te brengen met een tempo onze familie opdragen. Voor ons partner, entweder onze man of een vrouw, voor onze kinderen, voor onze ouderen. De Wieed wat we brengen doen, kan onze familie opbouwen, oder de kan onze familie hineinreden. En zo'n Epheser kapitel 4, vers 29 zegt het dit. Red niet wat de nächsten schulden kan. Red bloos dort, wodurch die geholpen worden, die je niet hier doen. En zo wie willen bloos vertalen, wenn we kan opbouwen. En een weg waar we dat kan nu leggen, is we dat tempo een huis bouwen. En zo de Wieed wat we brengen, dan mank onze familie, we doen entweder onze familie opbouwen, of de reden onze familie in twee. En zo jedes Mal, wat we positieve Wieed brengen, dan mank onze familie. En we doen onze kinderen motor springen, we brengen positieve Wieed, dan doen we een stad opstaan. We doen een toevol doellijnen, en we bouwen ons huis. En we doen het opbouwen. Op jedes Mal, wat we slechte Wieed brengen, dan negatieve Wieed wat we springen, wenn we dol zijn, dan rieten we een paar studs of een paar toefelen, en we rieten die rauf. En iedermaal de negatieve Wieed, die doen vielleicht 10 studs raufrieten, en de positieve Wieed doen vielleicht maar 1 stud met 3 handen aan. En zo dat is zo wichtig dat we 10-maal zoveel opbouwende Wieed zijn, dan met het tempo onze familie, is negatieve Wieed. Wenn even lang genoeg de tijd, dan kan we wat werkelijk smakend bouwen. We kunnen onze familie op vaste grond bouwen en we kunnen opbouwen en dan kan een gezonde familie zijn. Alles te doen met de Wieed wat we dag uit en dag aan brengen doen met het tempo onze familie. So ik wil über das Motor sprechen. We willen onze families opbouwen. We willen niet doelrieden. En de weg waar we dat doen is sterk onze Wieed. We hebben positieve, gezonde Wieed brengen met het tempo onze familie. We hebben ons huis bouwen, een stad op eenmaal, een positieve woord op eenmaal. En we hebben dat niet raufrieden, wat we zoveel jaren hebben gebracht zum opbouwen. So ik wil über das Motor sprechen mit diesem Wort. Wenn ihr das Video hast, gleich, dann will ein Like nachtragen auf Facebook, subscribe nachtragen auf YouTube, check das Video an in der Freunde und Familie, und wir sehen uns nächste Woche.